Wat is in hemelsnaam met het team aan de hand? Hoe bedoel je dat? Iets gerichter, iets specifieker alsjeblieft. Laat ik zo zeggen, er zijn spelers die volgens hen ook in uw team speelden en die zijn nu geen schim van wat die spelers volgens hen waren. Kunningen nu pas in het vierde kwart wakker, die begint dan pas een schoot te maken. Sagner ook pas in het vierde kwart. Wat is dit? Als je dat bedoelt, dan is mijn antwoord daarop dat wij niet het team zijn wat we verleden jaar waren. En dat bedoel ik mee te zeggen dat de jongens waar je het nu over hebt, dat die vorig jaar een verschrikkelijk geleund hebben op spelers die er vorig jaar bij waren en er nu niet meer bij zijn. Spelers die een aantal jaar bij ons rondlopen en het over moesten nemen op het moment dat andere spelers vertrokken. Kijk, 2 jaar geleden is Boxley weggegaan. Dat hebben, jij kent het verhaal eigenlijk. Het was Gibson McGee en daarna Boxley. En ja, ging de volgende, de Slachter en Beckering weg. En ik denk dat de spelers die vorig jaar heel goed gespeeld hebben, heel sterk geleund hebben op de mensen die er toen waren, zoals gezegd. En vervolgens dit jaar over moeten nemen en die kar moeten trekken. Maar dat is waarschijnlijk een brug te ver of een stap te groot voor ze. Was dat nu de bedoeling dat het Holcomb, Vee en de Jong, waren hun de geoogde leiders geweest? Ah, kijk, Sean loopt nu ook 3 jaar bij ons rond. En die hebben, Wordy en Sean hebben het afgelopen zomer uitstekend gedaan met het Nederlands team. Dus ik had daar eigenlijk wel vertrouwen in dat ze die zouden kunnen maken. En misschien niet tot op de hoogte van die nodig is om kampioen te worden. Maar in elk geval iets meer dan wat dit seizoen ons geboden heeft. En datzelfde geldt eigenlijk voor Schachner. Die hebben we teruggenomen op grond. Oké, vorig jaar heeft hij ons geholpen in opzichten. En nu eigenlijk niet, als ik mag zeggen. Nee, dat klopt. Hij komt toch niet met de cijfers naar voren die je verwacht van een Amerikaan die meerwaarde moet zijn in je team. En dat is jammer. En dat, maar dat is wat er met het team aan de hand is. We moeten heel reëel zijn. We hebben afgelopen jaar kwalitatief zeer sterk team gehad, maar ook kwantitatief, dus in de breedte. Nou ja, dit jaar is het van allebei of een stuk minder, ja. U zegt het zelf, we zijn kwantitatief wat minder. Een aanvulling bijvoorbeeld, die maakt geen 1 minuut vandaag. Hoe kan dat? Hoe kan dat? Ik wil dat een beetje counteren met de vraag van heb jij bij onze tegenstander een jonge speler op het veld gezien die minuten gemaakt heeft? Ja, maar het gaat niet om de leeftijd, toch? Het gaat om de kwaliteit. Jonge, onervaren speler, daar gaat het om. Kijk, zij hebben de hele wedstrijd, hebben ze ook hun 10 mensen, Amerikanen en internationals, laten spelen om die wedstrijd naar zich toe te kunnen trekken. En op dit niveau, dit soort wedstrijden, die worden door dat soort spelers gespeeld en beslist. En kijk, Kasper die heeft het hele jaar geweldig geboft met de minuten, hoeveelheid minuten die hij heeft kunnen krijgen door onze smallere selectie en door de blessures die we in de loop van het hele seizoen gehad hebben. Nou, dat moet hij in zijn zak steken, daar moet hij heel blij mee zijn, want dat zijn de minuten waarvan hij leert. Als ik dat vergelijk met zijn leeftijdsgenoten, dan komt hij er veel beter af dan Van der Ark hier of dan Schilder bij Den Bosch of wie dan ook. Kijk, en een wedstrijd zoals vandaag, 1 wedstrijd waar het om de prijs gaat, ja, dan maak ik een keuze en dan is dat... En tenslotte, jullie hebben natuurlijk donderdag een pak op de broek gekregen, op z'n zachtst gezegd. Wat was uw tactiek naar deze wedstrijd toe? Hoe heeft u geprobeerd om in ieder geval de boel op de rit te kunnen krijgen? Ja, uiteraard. Dit is een inkopvraag natuurlijk. Ik heb het geprobeerd. Ja, hoe, dat is niet een kwestie van hard trainen, want dat is deze tijd van het jaar eigenlijk al bijna... Ik begrijp, verslaggever R2 Noord, die had het over straftraining en alles. Daar was hij niet van gecharmeerd van die vraag, volgens mij. Ik weet niet wie dat was, maar dat was na de wedstrijd... De jongen van RTW Noord of zo. Correct. Ja, die moet nog even terug naar school, heb ik het idee, voordat hij een behoorlijk interview af kan nemen. Ja, die heb ik geprobeerd om netjes antwoord op zijn vragen te geven. Maar op een gegeven moment dan moet het ophouden, dan moet je niet door blijven zeuren. Kijk, en hij probeert mij dingen in de mond te leggen, inderdaad van straftraining of van spelers die beter niet hadden kunnen komen. Of gewoon dat soort dingen. Maar... om op de vraag terug te komen, wat doet... Wat, ja. Dan is praten en dan is film kijken, dan is dat de beste oplossing op dat moment. Je kijkt tussen donderdag en nu is 3 dagen. 2,5 dag. We kunnen in ieder geval zeggen, de achterban blijft in ieder geval achter u staan. Daar mag je wel blij mee zijn. Oh, is dat zo? Nou ja,
Volgens mij, ja. Mensen zijn fantastisch enthousiast. En kijk, het is wel eens. We hebben natuurlijk tijden gehad dat we prijzen wonnen. Nu hebben we een jaar dat we in elk geval, we hebben de Supercup gehad, we hebben dit gehad. We hebben nog geen prijs gepakt. Nee, dat is. Maar ja, het kan, hoe graag ook ik zou willen, het kan ook niet elk jaar kan het raak zijn. Maar even terug naar die vraag, ja, praten en filmbeelden laten zien en kijken waar het aan schort en wat we anders moeten doen. En ja, dat heeft niks met straftraining te maken. Kijk, dat ik niet tevreden was met die wedstrijd van donderdag, dat zal, hoop ik, is dat duidelijk geweest. Maar ja, ik ben niet zo van dat straftrainen, want ja, ik heb het idee dat ik daar weinig voor koop. Goed, dat ben ik. Een andere coach had ze misschien wel vrijdagochtend om... 6 uur 's ochtends op laten naven voor een bosloopje of zo. Maar ik geloof overigens normaal in Rotterdam de tijd 6 uur trainen. Maar dat heel te zijn in Rotterdam trains voor mij sowieso heel vroeg. Ja, dat is... maar dat zal wel zijn specifieke redenen hebben. Want ik vind dat een beetje voor... Nee, laten we daar niks... Keuze. Juist. Als je kijkt in de vierde kwart knokt die ploeg terug. En biedt het perspectief voor de play-offs? Ja, kijk. Ik heb het net tegen het Leidse Dagblad ook al gezegd. En wat ons probleem een beetje is dit seizoen. Is dat we heel moeilijk... scoren. We zijn een heel moeilijk scorende ploeg. En nu blijkt dat Wright, die hebben we eigenlijk om die reden ook erbij genomen. En voor het eerst dat hij eigenlijk zo uit de verf komt. En dat weten we, dat zal hij ook niet elke wedstrijd kunnen brengen. Want dit was wel extreem goed. Maar dat is wat een beetje ontbreekt aan de ploeg. Het makkelijke scoren. Kijk, krediet naar Groningen, maar vergeet niet dat ze hebben daar ook een speler, ook Wright toevallig genaamd, die wel op de momenten dat het dood zit, die ballen er op een waanzinnige manier in gooit. En dat Arvin is er iemand die dat kan doen. Nogmaals, wij missen dat een beetje. Wright heeft laat dat zien. Sean deed uiteindelijk in het vierde kwart een duit in het zakje. En dan zie je dat je, en dat is heel simpel, je verdedig alleen, daar win je geen wedstrijden mee. Je moet uiteindelijk ook kunnen scoren. En scoren is nogmaals ons probleem. En kijk, als wij dus wat makkelijker aan scoren toekomen, dan is die wedstrijd toch zo daar. Dan kan je zeggen, het was na 3 kwarten gelopen. Oké, ja, daar is altijd natuurlijk... Het was een wonder dat jullie eigenlijk nog terugkwamen. Ja, maar goed, dat geeft dan toch weer wat aan dat er toch veerkracht in het team zit. En hoe het komt. Kijk, Sean die was natuurlijk echt pissig, want die ja, erin, eruit, werkte niet en zo. Nou ja, als hij op die manier dat op zijn fatsoen trekt en op die manier dan in het vierde kwart zijn team helpt, prima, dan so be it, weet je. Als Sean niet meer speelt, dan gaan we gewoon elke 30 minuten wordt hij gewisseld. Sorry, als wat? U zegt erin en uit het wisselen. Als Sean niet goed speelt, dan gaat hij dus elke 30 minuten wisselen, om maar zo te zeggen. Nou, nee, zo werkt het natuurlijk ook niet. Maar kijk, Sean is in de meeste gevallen backup voor Wit Holcomb. Ja. En dan wordt er van hem verwacht dat hij niet de eerste de beste bal omhoog gooit. Maar dat hij een aanval uit zijn handen laat komen. En een aanval op poten voor het team. En vervolgens, als die bal een keer terugkomt, dan mag hij... en dat deed hij niet in de eerdere fases in de wedstrijd. Dat was de reden dat hij eruit kwam. Kijk, als Sean zijn inzet... dat is een van de jongens, dat was vorig jaar zo, daar had je het over, maar nu ook, dat is een van degenen die altijd, geen onvertogen woord, mijn kant over zijn inzet en zijn intensiteit. Maar hij moet realiseren wanneer die spelverdeler is, dan wanneer die naast een spelverdeler staat, want dan is zijn taak anders.